2 schilderijen van Rembrandt die in het bezit zijn van een Franse bankiersfamilie komen waarschijnlijk terug naar Nederland. Het kabinet is bereid de helft van de 160 miljoen euro op tafel te leggen. Het Rijksmuseum betaalt de andere helft. Energiewinning uit olie, gas en kolen is over 35 jaar nergens meer nodig. Dat stelt Greenpeace. Volgens de milieuorganisatie kan de wereld in 2050 volledig op duurzame bronnen draaien. Weer zijn honderden vluchtelingen vanuit Kroatië de grens met Hongarije overgestoken. Ze zijn van plan door te trekken naar Oostenrijk. Verdachte Rudolf H. in het Haagse jihadproces komt op vrije voeten. Dat heeft de rechtbank bepaald. H. heeft meer dan een jaar in voorarrest gezeten op de terroristenafdeling onder een zeer zwaar regime. Een grote brand op een industrieterrein in Eindhoven maandag. Vanuit de wijde omgeving waren dikke zwarte rookwolken te zien. In het pand lagen onder meer houten pallets en verpakkingsmateriaal.